is er geen? Nee. Hallo, me graag om. Hallo, me graag om. Ja, ik versta hem wel. Best ik ook pro-Trump? Pro-Trump? Nee. Jawel. Dat is handig, goed. Want als ze nu de derde wereldoorlog deed, dan kun je alles op de bon en dan is er alles goed kopen. Oh nee. Handig fijn. En dan kun je het gaan schoon. Dat is handig fijn. Heel fijn. Maar die jongen heeft echt geliefd. Echt Dat zus aan het kapsel. Ja, dat is ook als gezicht. Ja, die heeft echt geliefd. Beetje broer. Dat is echt eerlijk. Zus dat is een eerlijke jongen. Ja, super fijn. En een jong van zijn man. Ja, of moesten met Obama zijn Trumpkins krijgen? Ik ben pro-Trump. Pro-Trump. En pro-Poetin. Yes, pro-Poetin. Maar die flauwekul allemaal met dat Oekraïne. Ja, ik ben gewoon serieus. Ja, Ja, altijd. ik ben ook altijd Ik serieus. ben nu langzaam tijd om serieus te zien. Ja, en ik vind ook, we moeten er gewoon een wereldstaat van maken. Al die flauwekul, Europa, Amerika. Eén staat, en een grote staat. Alles van China. Hoppa, binnenholen de Wat ander. moesten we met Europa als een Trump-ups? Ja, niks meer. Niks meer aan doen. Ik ben helemaal voor China. Want dan bestellen we toch al alles. Temu, Xi. Je hebt er al gans met die 2 gans per dag, hè? Ja, we kennen ze al jaren. Al jaren. En we hebben dat zo even bedacht met z'n Beste vriendinnen zien we. Ja, jaren. Verkennis van die kleutershow. Ja, Ja, ja. we zien het altijd in. Even uit of aan de kleutershow. Ja. Wist je niet, hè? Dat zou ze niet zeggen nu, hè? Dat zou ze niet zeggen nu, hè? Nee, maar ja. Zie je meer rimpels dan zie je. Hoe wordt het goed gezonden? Op LN. Ja, absoluut. Ben ik helemaal voor. Ben ik Op de helemaal voor. NOS. Oh, mijn blote haren. Vragen is nu al heen. Wat kost het al jaren, maar dan hangen we ons toch zomaar erin. Ja, dat krijg je gedaan, hè.